Fatbikes. Ze zijn tegen populair. De Santje-jarige Thomas Hoekstra had zo'n hier een zaak op de Valom. En hij had het druk maar de verkoop en onderhoud. Populair, maar ze krijgen ook vaak negatieve aandacht. Ja, daar zitten wij helaas ook mee. Er zijn veel mensen die ze opvoeren helaas. En door dat opvoeren zijn ze toch heel slecht in het nieuws. Ja. Maar in principe zijn het hele veilige fietsen. Ja, natuurlijk is het niet veilig als jongere kinderen heel snel over de weg vliegen. Je kon vroeger met een code aan de achterkant van het display komen. Zo kon je het dus opvoeren eigenlijk. Maar het wordt gelukkig steeds lastiger gemaakt. Het is nu niet standaard mogelijk. En daardoor worden ze ook wel steeds veiliger, denk ik. Thomas begon de zaak toen hij een stuk of wat kocht. Voor hemzelf en voor gewoon kameraden. En zijn jongere broer wordt er maar een squalle in jouwt. Die helpt nou ook maar in de zaak. Stijn weet dat op internet nog wel clandestine handel is. Op TikTok wel vooral. Hè. Dus ze leggen alles uit hoe je het opvoert en alle instellingen van de fatbikes. En je hebt ook nog wel mensen die het op TikTok verkopen. Dan heb je vaak gewoon fatbikes met eigenlijk veel te grote motors. Simon Batema kocht een fatbike van Thomas. Goedkoper als een elektrische fiets en zonder rijbewijs te berieden. Maar dus wel maar een negatief imago. Als ik dan naar de winkel ga of zo, dan krijg ik wel regelmatig vragen. En vind je het dan zelf net gevaarlijk en dat soort dingen. En nou ja, er zit wel echt mensen die er wel op aan als het een fatbike is. Dus dat is dan net blij mooi dat mensen die dingen opvoeren en er onveilig mee omfietsen? Nou, eigenlijk net nee, want hoe meer mensen dat doen, hoe meer vragen dat ik krijg. Dus eigenlijk gewoon standaard houden die dingen. Zijn fatbike is net opvoerd. Nee, die is net opgevoerd. Ik maak hem maar een squal, dus onze politiebureau. Dus dat zou net handig zijn, nee. Er zijn intussen al duizenden illegale fatbikes in beslagnaam. Toch zegt Thomas er wel takkomst in. Ik denk dat het belangrijkste is om ook de ouders te vertellen naar de gevaren van fatbikes. En de politie misschien wat beter inlichten hoe die jongeren dit doen. Hij hielp in kwarten een zaak in Dokkum, maar alleen nog de nijere en legale fatbikes.